Welkom allemaal in mijn caravan. Dag iedereen, welkom in mijn caravan. Ik ben Beaumonde en vandaag gaan we kruidenthee of infusie zetten van het kruid die een van mijn favoriete niet-inheemse bloemen voortbrengt. Als je ze niet kent, zijn ze de moeite om eens afbeeldingen van op te zoeken. De bloemen van het passiekruid of Passiflora incarnata. Voor onze infusie gebruiken we niet alleen de prachtige bloemen, maar het volledige bovengrondse kruid, grof verhakt en gedroogd. Dat ziet er dan zo uit. De ideale oogsttijd is voor het verschijnen van de eetbare passievruchten, die net weer iets anders zijn dan de passievruchten die we in Europa allemaal kennen uit de supermarkt. Dat zijn dan weer de vruchten van een familielid van dit kruid, namelijk van de Passiflora edulcis. De passiekruidfamilie of Passifloracea is best een grote familie van klimplanten, struiken en bomen die de ongelooflijk geflipte bloemen voortbrengen in een gevarieerd pakket van kleuren en vormen. Dat is allemaal heel leuk, maar we moeten er dus wel even zeker van zijn dat we de juiste passiflora hebben voor we ze gaan verhakken en drogen om er thee van te zetten. De geur van het gedroogde kruid heeft iets licht bedwelmends. Het is een diep groene geur met een mysterieus aardse toets. De kleur is een schakering van de donkergroene zachte delen en de lichtgroene hardere delen. Als het goed is, zitten er gedroogde ranken tussen die de vorm hebben van een spiraal. Dat vind ik allemaal fantastisch. Neem een goede koffielepel per tas en als het water gekookt heeft, zoals nu, wacht dan niet te lang met op te gieten. Het water moet niet koken, maar wel bijna. Altijd zo snel mogelijk afdekken. En nu 10 minuten laten trekken. Passiflora is een oud kruid dat al door de Azteken en de Maya's voor therapeutische doeleinden toegepast werd. In de actuele kruidengeneeskunde wordt het kruid vooral gebruikt om zijn angstdempende en kalmerende eigenschappen. Het kalmeert het sympathisch zenuwstelsel. Dat is het systeem in ons zenuwstelsel dat ervoor zorgt dat we altijd klaarstaan om te springen als we gejaagd zijn. Dat systeem laat zich soms maar moeilijk uitschakelen, terwijl het juist belangrijk is voor lichaam en geest om in rustmodus te kunnen treden. Daarbij heeft het een lichte, pijnstillende werking. Passiflora kan de nerveuze, zenuwachtige, rusteloze types die eventueel onder stress staan, weer laten ontspannen en wordt ook gebruikt bij ADHD en overactieve kinderen. Je gaat er minder van friemelen en froemelen uit nervositeit. Het zorgt ervoor dat je rustiger wordt, maar dat je ook beter kunt concentreren. En dat iedereen in jouw omgeving zich in dat geval ook beter kan concentreren en ontspannen. Dit kruid kan veel stressgerelateerde kwalen helpen verlichten, zoals bijvoorbeeld nerveuze hartkloppingen, een hoge bloeddruk, hoofdpijn, maag-darmklachten en zelfs astma-doorspanning. Let wel dat de hoofdzaak van de klachten hier voornamelijk stress is. Er is een aanvullende kramperende werking op de gladde spieren en de spieren van het verteringskanaal bekend. Dat komt goed uit omdat stress vaak gepaard gaat met verkramping van allerlei spieren, darmkrampen, kolieken, spastische darmen enzovoort. Ook bij menstruatiekrampen en krampen van de urinewegen wil Passiflora ondersteunend werken. Menstrueren op zich kan dan weer leiden tot emotionele onstabiliteit, waar dit kruid ook een houvast wil bieden. Het gebruik van Passiflora vermindert angstgevoelens in het algemeen. Je hoeft er dus gelukkig niet voor te menstrueren. Het kan gaan van overdreven bezorgdheid, prikkelbaarheid,
emotionele angsten tot een beklemmend gevoel of zelfs paniekaanvallen. Passiflora staat bekend om zijn antidepressieve werking. En alhoewel zware gevoelens er wel lichter door kunnen worden, is het meer een angstremmer dan een antidepressivum. De werking is voor degenen die ermee bekend zijn te vergelijken met benzodiazepines, zonder dat je er mak van hoeft te worden. Het werkt daarbij wel minder snel dan zo'n pilletje. Evenals zo'n pilletje kan het kruid ondersteuning bieden bij alcoholisme of ontwenningsverschijnselen. Het kruid is veel minder agressief, relatief veilig in gebruik en zonder gevaar op afhankelijkheid. Als je benzodiazepines neemt of andere medicatie gebruikt die kalmerend werkt op het centrale zenuwstelsel, dan kun je dit niet zomaar combineren met of vervangen door dit kruid. Ik zeg niet dat het niet kan, maar wel dat het beter onder begeleiding van een dokter moet gebeuren. Het kan ook zijn dat iemand meer baat heeft bij een goed gemaakte tinctuur. Ga sowieso altijd verantwoordelijk om met kruiden, zeker als je medicatie neemt of aandoeningen hebt. Doe niet zomaar aan zelfmedicatie. Onderzoek altijd grondig of een kruid bij jou past en overdrijf niet met dosissen. Grotere dosissen van Passiflora zijn wel licht slaapverwekkend. Het zorgt ervoor dat je beter kunt doorslapen en zo meer profijt maakt van de herstellende functie van je slaap. Het kan dus ingezet worden bij milde slaapproblemen of slaapstoornissen die vaak veroorzaakt worden door stress of overspanning, maar ook kunnen voorkomen bij menopauze, verslavingen of het ontwennen ervan. Ik heb het hier dan gewoon over moeilijk inslapen, veelvuldig wakker worden tot rusteloze benen. De geur van de infusie verschilt niet zoveel met de geur van het gedroogde kruid. De smaak is wat milder, maar toch enigszins indringend. Ik vind het eigenlijk een echte passiekruidsmaak, die ik niet met iets anders kan vergelijken. Als je niet zo van de smaak houdt, kun je het combineren met andere kruiden die erbij passen, of zoeten, zoals ik uitleg in Overinfusies deel 2. Ik persoonlijk drink voor het slapen gaan graag 1 of 2 koppen van deze passiekruidinfusie, gewoon om te ontspannen en een meer bevredigende slaap te hebben. Het kan wel zijn dat je er heftiger door gaat dromen. Waarvoor en op welke manier gebruik jij de Passiflora incarnata? Zijn er andere Passiflora's die je voor iets gebruikt, behalve dan voor uren naar te staren? Vond je deze video leuk? Geef me dan een like. Wil je meer weten over kruidige planten? Abonneer je dan op dit kanaal, Beaumonde Industries. Wil je ook beschermengel worden? Neem dan zeker eens een kijkje op de Patreon pagina. De link staat in iedere videobeschrijving. Bedankt voor het kijken en tot snel. Santé!